We zijn hier op een shoppingcenter van Hulst, Zeeuws-Vlaanderen. Je ziet al redelijk veel volk hier op deze zondag. Het shoppingcenter ligt buiten de binnenstad. Dus hier is er ook voldoende parking. Het is ook gratis parking. En van het shoppingcenter zelf naar de Gentse Poort een 12-tal minuten te voet. Kan iedereen best doen, dus het is absoluut niet nodig om de binnenstad meer auto's te lokken en nog minder luchtkwaliteit te hebben. Hier nog even de andere kant van het shoppingcenter, waar dat de Action gelegen is. Je ziet de beste mensen, we zijn hier dus in Hulst, Zeeuws-Vlaanderen. En dus hier de Action met ook een ruime parking. Deze gaat open de zondagmiddag, dus die is al even open. En zoals gewoonlijk druk in deze winkel. En dan heeft men ook nog het derde stuk winkel, laten we zeggen waar het Lidl gelegen is, de BCC.
BCC, een elektrowinkel. Heel interessant. En hiernaast dus de Lidl. Dus je ziet, beste mensen, het is best mogelijk om je auto buiten de binnenstad te zetten van Hulst. En Hulst te betreden te voet. En dat de denkwijze om meer auto's naar de binnenstad te lokken door gratis parking voor te stellen, is een verkeerde zaak. Hier zie je ook de verbondenheid van Hulst met Michelstad, een stad in Duitsland. Een vriendschap dat Hulst heeft met die stad sinds 1969. En hier een prachtig zicht op de stad Hulst. Ik zeg, een stad die absoluut de moeite waard is, maar te voet, met de fiets en zeker en vast niet met het drukke verkeer die er is in de binnenstad. Het maakt het onaangenaam om er te gaan winkelen. En vooral ook om een glas te gaan drinken en zo. Het is niet aangenaam om constant die wagens voor je te hebben. Het lawaai, de slechte luchtkwaliteit en zo verder. Zie, de drukte is er buiten de binnenstad, maar ik zeg, parkeer je wagen niet in de binnenstad. Ik zeg, laat de binnenstad vrij om te genieten van je dag. Hier voor ons het Oud-Hulst. Het is ook een café waar dat vroeger een station was. Allee, een heel vroeger dan wel. En hier ga ik terug naar de parking waar dat dus de mobile homes staan en ook het gewone, de gewone parking, laten we zeggen. Zie je wat ik bijzonder vind aan de stad Hulst? Je parkeert hier bijvoorbeeld je wagen. Je gaat zoals deze mensen daar te voet naar de binnenstad. Je kan rustig gaan winkelen, je kan een glas gaan drinken. Je komt hier terug en je hebt een geweldige dag achter de rug.